Het bedrijf levert glasproducten voor de bouw en inrichting van winkels en kantoren. Door de crisis in de bouw is het al opdrachten flink waaromroen. Stijnvoort vreeg in mei 2009 al deeltijd WW aan voor alle medewerkers. Desalniettemin heeft het denk ik toch niet echt winst gedraaid in 2009 of 2010. En ook niet in 2011. Ja, dat is nu gecontinueerd en dat is denk ik de nekslag geweest voor het bedrijf. Het is ook de malaise in de bouw. Het gaat gewoon niet goed in de bouw. We hebben recent het faillissement van Burggraaf gezien. We hebben Noppert gezien. We hebben Boelens Glas vorig jaar hier nog gezien. Het gaat gewoon niet goed in de sector. En het punt is, dat is niet een dipje dat van een jaar is, maar dat al vanaf 2008 aan de gang is. Op een gegeven moment kunnen bedrijven het niet langer trekken. De hoop is nu vestigen op een trosstart. De curator Sylva Moornau bekend of dit mogelijk is. Vandaag is niet gedraaid. Morgen wordt dan naar alle waarschijnlijkheid het faillissement uitgesproken. Maar dan moet het bedrijf ook meteen weer aan de gang. En de curator zal dat overigens ook verlangen van de mensen die er werken, van blijf werken. Want op die manier kunnen we orders verwerken en kunnen we de kans op een doorstart ook groter maken. Misschien krijgt het personeel waar zit die jaren hoe het nou verder moet.